Dementie is meer dan een ouderdomsziekte. Zo spreken we van jong dementie als het proces start voor we 65 jaar geworden zijn. Bovendien is 70% van alle dementiegevallen toe te wijten aan de ziekte van Alzheimer. Een aandoening waarvan we weten dat ze sluimerend aanwezig is, reeds 20 jaar voor de diagnose gesteld wordt. We hoeven dus niet te wachten tot we oud geworden zijn om het voordeel van geheugenpaleizen in te zien. Memory Home is een mobiele applicatie om de levenskwaliteit van mensen met dementie in een omgeving te vergroten. Daarom is het ook een waardevol instrument voor mensen met jong dementie, zoals hier in het ontmoetingshuis van de Wingert in Leuven. Dus we bieden hier allerlei activiteiten aan. Een van die activiteiten die we verkend hebben zijn de geheugenpaleizen, waar we eigenlijk aan de hand van 3 stappen gaan werken. Een eerste stap is dat we met de persoon met jong dementie of met het koppel, dat we in een fotoalbum gaan kijken over hun verleden en dat we daar enkele belangrijke personages gaan uitpikken. Uit die belangrijke personages hebben we er dan 3 uitgekozen. In ons geval was dat dan de warme vaderfiguur, een gastvrij iemand. En die hebben we dan gekoppeld aan de voordeur. Een tweede figuur was een kleinkind, een kleindochter die heel graag knutselde. En die hebben we dan eigenlijk gekoppeld aan kunstwerken die op een tafel of op een kastje stonden. En dan wandelden we naar de keuken, waar er een zus was die vroeger heel veel gebakken heeft. Dus werd eigenlijk de link gelegd met de oven, met taartenbakken, met koelkasten in de keuken. Je volgt uiteindelijk een soort route. Je volgt de weg van de voordeur via de kunstwerkjes op de kast naar de keuken. En dat is eigenlijk een soort geheugenpaleis. Mensen met jong dementie zitten in een aparte situatie. Vaak zijn ze nog aan het werk, ze hebben nog thuiswonende kinderen en ouders die in leven zijn. En meestal zijn ze zich beter bewust van een achteruitgangsproces. Dit zorgt ervoor dat ze meer kans hebben op het ontwikkelen van depressiegevoelens en de overbelasting op de mantelzorger is op die manier groter. Memory Home nodigt hulpverleners, mantelzorgers en familieleden uit om een vaste wandeling te maken met de persoon met jong dementie door zijn vertrouwde omgeving. Voor mensen met jong dementie zijn er heel wat voordelen aan deze app. En ik denk vooral voor diegenen die bijvoorbeeld van woonplaats veranderen, dat het heel fijn kan zijn om vertrouwde personages en vertrouwde beelden of plaatsen, dat je die aan elkaar kan linken en dat je dan heel snel dat vertrouwde gevoel mee verhuist. Lijkt me super. Ik denk dat het ook een sociaal voordeel. Je gaat met iemand anders praten over die personages uit het verleden, over die kunstwerken bijvoorbeeld, over die keuken. Een ander voordeel is dat het misschien wel wat humor met zich meebrengt. Je gaat wellicht altijd dezelfde verhalen opnieuw vertellen, wat dan een prettig gevoel geeft.